Voorziet die handjes, zwaaien. We pakken allemaal een zakdoekjes, toch nog mee zwaaien, die zakdoekjes. Die zakdoekjes, kom op. Het liedje duurt nog 4,5 minuut. 4,5 minuut en verbindt zich tussen hier de violie op zondag. Vrees het verder vastgelopen, slingers in je kop. Toen ze komen moest dat dansen schommel in de lucht. Maria, zwaaien met een dansje. Trek die trein niet in zijn hoek te vriezen om je lieve been. Een beetje wat en eigen liefst op Christi op de tram. Je de hele honderd wachten op je scheren van een repje. Allemaal even! Komt-ie! Super! Ja! Hey, Mout! Hallo, waarom ga je met die lapje? Die Mout hier! Jazeker! De appeltje! Een anderhalve minuut, het volhouden, hè? Zwaaien, kom op! En wil je hebben ze allemaal in het tennis aan, denk ik.